Ze was de grand dame van het Nederlandse chanson, Lisbeth List. Woensdag is ze overleden. List werd bekend met pastoralen en aan de andere kant van de heuvels die ze samen zong met Ramses Shaffy. In 2017 trok ze zich terug uit het openbare leven. Bij haar was een vorm van dementie vastgesteld. Lisbeth List was 78. Ik hou van je warm op mijn gezicht. Ik hou van de koperen kleur van je licht. En we vliegen langs jouw hemelbaan. Ik wil niet meer bij jou vandaan. Maar je kunt niet houden van de zon. Ik heb je lief, zo lief. Zolang als het kon, zong ze met Ramses Shaffy. Haar zielsverwant en degene die een belangrijke rol speelde bij haar doorbraak. Lisbeth List wordt in Indonesië geboren als Elisabeth Driessen. Ze neemt de naam aan van haar adoptieouders als haar vader haar afstaat. Op haar 18e vertrekt ze vanuit Vlieland naar Amsterdam. Zingen wil ze, met haar hart. Want jij, liefste, zit me te diep. Noten kan ze niet lezen en zangles vindt ze maar niets. Het gaat erom de emotie, niet om de techniek. Ze krijgt succes met de Nederlandse variant van het Franse chanson. Samen met Shaffy beleeft ze grote successen. Totdat in de jaren 80 het applaus verstomt. Het is verschrikkelijk als je naar Zwolle of naar Maastricht moet. Of alle plaatsen ertussenin. En je weet, ik durf niet eens meer te vragen hoeveel mensen er zitten vanavond. En toen kwam Frank Boeien. Ook haar vertolking van Edith Piaf in de gelijknamige musical is een doorslaand succes. De jubileumtour op haar 70ste is tevens haar laatste. Lisbeth List, een leven lang gezongen tot ze niet meer kon.